Dus man, die 30 september, de dag dat. Burgemeester Tjeerd van der Swam van Heerenveen de massale politie-inzet bij risicowedstrijden maatschappelijk net meer verantwoord vindt. En trots het succes van een Frieske plasproef, nou ik Haagse ambtenaren mij pissen zullen voor een beter milieu. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd wordt. Een hele goede jongen en mooi dat je zorgen naar Bient. Het nieuwe duistere magazine van Omroep Friesland. De tweede week alweer dat we beginnen. En voor ons Riegen zochten wij dit keer Frieske dichters op en lieten ze nooit denken over een jestgevoel. En dat smieten weer een paar prachtige mooie reportages op. En die zul je aanstaan. En hij is een man met de missie mijn verste gast, Martin Knossen. We zijn echt een projectorganisatie, dus wij zitten vaak midden in die processen tussen ondernemers, dorpen en oerhiet in. Ja, hij scoot je aan zijn oren naar het peteer wat ik nou herstel. En daar wil je voor zitten blijven, want Friesland heeft altijd al een warme boonhoorn met de Oranjes. Denk aan Ljouwert, maar het Stadhoudelijk Hof, het Prinsessenhof, de West van Marijke Meu, of het beeld van uw huid, Willem Lodewijk, heeg op het hinder op het Gouverneursplein. Ek lettere generaties kwamen je graag, zou wie Willem-Alexander net de eerste die je de reden zonder bon. In december 1919 werd er op het Hof echte Friese doorlopers besteld voor een meisje van 12 jaar. En dat kind het oors als voor prinses Juliana Westha. De reden dat we dit zien laten is de mannen van de skiertnis die het morgen uiteenzet. Het thema is vorst en volk. En directeur Geert de Vries van het historisch centrum Ljouwert neemt u daarom waarom in die Frieske historie die toch zo riek is om die Oranjes. Welkom Geert. Ik wil Geert zeggen, oud-collega. Ja. Wie wie er trouwens, dit beeld? Ja, Juliane die riet op ruiterredens. Echte ruiterredens uit de Akkerum, dus die een redensfabriek. Maar het wie op de Hofvijver in Den Haag. Dus daar heeft ze onderboen. Maar is dit briefje nog ergens te vinden in de Frieske? Ik heb geen idee. Ik ga ooit zelf het programma maken over Ruiterredens, de redensfabriek van Ruiter. Maar ik weet net dat dat heb geen idee. Nee. Het thema. Ja. Oer de Oranjes, oer Nassau. Is dat goed, Kees Nefs daar? Vorst en volk, het leidt natuurlijk wel wat voor de hoorn dit hier. Elke keer is de maand van de skiertnis, de maand van de geschiedenis, het is een Nederlandse barn. We zoeken ik naar een thema, ja, wat ongeveer bij de actualiteit. Nou, we gaan natuurlijk een nieuwe koning krijgen dit hier. En in november werd betocht dat wij 200 jaar koninkrijk binnen. Dat 200 jaar de Oranjes echt onder macht binnen als koninginnen. En wat is dat voor jou? En bijvoorbeeld voor het HCL, maar vooral als jij persoonlijk, als historicus? Ja, het is een hele boeiende geschiedenis. Er had een tijd geweest, dan zeg je wat minder naar de historie van de koninklijke families enzovoort heen. Maar toch is het natuurlijk heel boeiend. Ze zijn altijd toch gewoon het bewoord, hebben ze wel wat te beschutten gewoon. En dit hier komen 3 biografieën uit van de eerste 3 koningen. Willem I, Willem II, Willem III. En dat binnen hele boeiende verhalen. Er is een brochure uit hoe die mannen van geschiedenis en er worden die 3 schreeuwers, die 3 biografen ontwikkeld. Nou, dan is juist ik, wat die man te beschutten gewoon had van Nederland. Kist er een detail uit hellen? Nou, ik denk dat Griff zal daar aandacht aan besteed worden. Willem III, al die koningen kwamen trouwens regelmatig in Friesland. Die is echt de lettere koninginnes. Maar Willem III die kwam dan wel bij gelijks in Vinkleester. En daar zijn altijd nog mensen die hoe weten te vertellen. Er zijn altijd nog verhalen over de Wat deed hij dan? Wat voor verhaal? Dan liet er zien een goen, liet er dan zien. En daar stier er dan zelfs op. En dan zei het zien van, zien jullie wel van wie dit is? Dat is misschien een mythe, maar dat wordt altijd nog wel verteld. En die vind ik eerst dan krieten. Oké, ja, ze hebben al die verhalen. Die hebben ik van die verhalen. En dat, ja, die kist dat denk ik ook wel. Want die mensen die sparrie, dan al die... Ja, hoe nemen we dat eigenlijk? Die kopjes en die borden? Nou, als je het een tijd was, dan kwam... Ik geloof net dat het nog baat is door mij... Willem-Alexander doet die koning waard en doet die inhuldiging weer in april. Maar ik weet nog wel dat wij doet Willem-Alexander binnenwaard. Maar ik weet ook nog wel dat in 1980 doet Beatrix op bewoord kwam. Toen kregen de squalband, die kregen een beker. Of er kwamen lepeltjes, of er kwamen borden, etensborden waren bedrukt met alle kennelijke hoeszaken. Ja. Dus dat is heel aardig. En er is er een man, die is 90. Ja. De heer Bakker uit Ljouwert. En die maakt het dan 1300 van dat soort
zaken of hij sammelt ze. Nou, wij weten wat hij is, want hij is vanzelfs wat bekend, een 90 hier. En hij is vregen terug het Willem van Haart Museum op het Jereveen om die tentoonstelling en zijn sammeling der zien te litten. Het is een tentoonstelling 200 jaar koninklijke familie, dus die 90-jarige Tom Bakker, jullie houden het er al zijn oranje god hinnebracht. Boeken, mokken, glazen, maar benamen woorden van de koninklijke familie had Tom Bakker sammelen. Want woorden, die hebben wat speciaals. Een mok, dat werd gegeven als cadeautje. Terwijl een bord moest je kopen. Dat is het verschil. Maar deze woorden hoeft de bakker net te keepjen. Hij had ze namelijk zelfs maken. Deze althans heb ik zelf gemaakt en die heeft mijn kleindochter gemaakt. Dus voor mij heel speciaal. En wat ze nog specialer maakt, ze kloppen net. Bakker begon in 2012 met de woorden, net wetende dat Beatrix dit hier aantreden zoe. Wil, zijn hele naam staat er zelfs niet eens op. En die heeft een heel klein takje. Dat is ondertussen is dat uitgegroeid door een volwaardige tak. En is die koning, maar dat wisten we toen nog niet. Een uniek boert dus, maar van Bakker had het boert van zijn pakensisser nog meer weerde. Ik heb maar één kleindochter. Misschien dat dat er ook mee. En dat heeft zij gemaakt. Dat heeft voor mij een hele bijzondere waarde. Bent u nou ook echt een oranje fanaat? Nee, dat ben ik niet. Ik ben wel een verzameld fanaat, maar geen oranje fanaat. Geert, ik zit hier. Nou, die beelden zitten te zien. Wat is daarvan? Ja, prachtig. En dat zijn man het alle keer sammelt. En dan zei het van ja, dat er echt een sammelaar is. Hè? Ja. Maar het past wel, zijn verhaal past echt wel. Dat wie natuurlijk altijd wel een charme-offensief van de Oranjes. Nou hebben we dat Willem-Alexander en Maxima hier op visite West. In juni, in Leeuwarden, in Friesland vierders. Maar dat was altijd een traditie. Wilhelmina kwam hierheen en nou, die kwam hier dan zetten. Dan gingen ze dus in, dat gingen ze als Lietsvamke, stolwierig Lietsvamke in Fries kostuum. Nou, dat nam haar natuurlijk voor de meesten in Friesland, voor de Friers, die vonden dat machtig. Ja. Dat, ja. Wat is die boon, hè? Want dat we toch even hebben over echt het thema, dat is die mannen dan van de skiertnis. Had je daar nou in geïnteresseerd binnen? Als misschien als kwaalbeen of als huid-en-mem of weet ik veel waar. Hoe kom je daar dan in Friesland? Ja, kun je dan alleen deze kopjes zien of is er nog meer? Nee, dat is meer hier. Specifiek hoe dit thema, alleen hoe dit thema is eigenlijk. Jereveen is die uitstalling en er is in het Reetriedersmuseum in Hielpen is ook een uitstalling de koninklijke familie op het ijs. Maar op het ijs. Maar verder wordt een heel soort omdenking onigauw nieuw. In Friesland op dit stuit. In het Fries Museum, in Tresor en ook in het HCL. De Goud Nieuw in Friesland? De Goud Nieuw in Friesland. Nog wichtiger als de Oranjes en de Bon? Nou ja, zij spelen doen natuurlijk. En dan heet hoe de Nassaus, de stadhouders, de Nassau-stadhouders, die speelden een grote rol. En die wien hier op het stadhouderlijk hof. En die begonnen hield het meer te manifesteren. Nek in Leeuwarden. Stadhouder Willem Frederik, midden van de 17e eeuw. Die breiden dus dat halfweg wat uit en die presentatie het er online. En dat waard alle keer krijgt wat meer zichtbaar, ook in de stad als Leeuwarden. Letter zien widow Albertine Achters, die het oranje woord. Het ze online en het ze realiseren, zullen we nog zeggen. Dus dat ze staan gewoon. Kwamen die Nassau's, want eigenlijk kun je net praten van Oranjes dan, maar de Nassau's, die stadhouders, die gaan daar ook christelijk in manifesteerd. Ja. Wat loopt hij dan nou zo om? In de Gouden Nieuw? Ja, hoe die mensen kunnen leven. Ja, koers toch zien, en dat vervult dus natuurlijk nou ook mijn grutskens, mijn trots, dat Leeuwarden, ik doe een stad weer, dat, misschien willen we dat aan zo weer, met culturele haatstad. Maar dat zie je in de top 10 van de Nederlandse steden. Dat we, in de top 10? Boeten de Ronenstad, boeten de Holland, zei de Stoel, Holland en Zeeland. Wie dat een hele belangrijke stad, bij Maastricht.
En Friesland, wie na Holland, wie dat een hele wichtige provincie. Economisch ging het heel goed. Ja. Schilderkunst, wie rek in Ljout, badden er een heel soort. Dus dat wie wel een evenement of een tijdrek om bij stil te staan. En nou, we zijn al, ik met die Gouden Nieuw aan de gang, al een paar hier ben we daarover aan het praten. We zijn erover aan het praten en het realiseren daarvan bij die tentoonstellingen, Fries Museum en in het Intersoor en bij u. Om te ja, wat er toevallig hier in voortbracht. Wat dat wil ik met daar. Dat is een van die favorieten zelfs. Een 3D-tekening van hoe het eruit zag in de Gouden Nieuw. Kaart, ja. Ja, daar hebben wij dus die kaart. Ik heb even zien zitten. Kun je uitlezen wat het krek is, wat we nou zien? Ja. Dat is wel wichtig, denk ik. Johannes Sems, dat wie een loonmeter. Je zult wel mij dat scrollen, die kaart inpenteert. En die had dus een kaartmaker van Ljout. En Pieter Bast, die had een soort vogelvluchtperspectief. Ja, een kaart van wanneer in Ljout? Wat voor tijd hebben we het dan? Hebben we toen 1600 treien. En in opdracht van het gemeentebestuur van Doel. Dus de stad weer Doe, Grutskoppenstad. En die zei die stad wil we Sjenlitten. En Jek dus, dat is een bureau, een makker in Greens, die het dus die 3D maken. Die heeft die kaart dus helemaal waar zitten we nou dan? In de 3D. Ik wil even weten waar we Ljout erin. Het plak is juist een nieuwe toren. En hoe hier is de Ordehouw, die is wel bekend. 1529 maar begon en die is scheef. Maar hier is dus in 1540 is er nog een toer zet in Ljout. Dat is een nieuwe toren. Is die trouwens ik in 1880 al Brussel. Oh, die ik zou zeggen. Kom je net bekend voor. Toen begon er al wat wrak te worden. Dus die is er niet meer. En hier is juist bijvoorbeeld hier is juist de blokjes Sparta, de strafveenstenis van Letter. En nog altijd een blokjes Sparta. Hier is juist de Ordehouw. Stuur die nog hij tekende die Pieter Bas, die tekende de Ordehouw jocht op. Ja. Dus misschien stierde die nog net zo scheef. Maar grappig, hè? Maar wat is dit voor jou, om dit zo te zien? Nou, wij vonden dat, want we hadden het hele jaar er wat mee aan de gang geweest, maar die 3D, die Axelkooi uit Greens. En toen zeggen we dus die kaart van Ljout, zeggen we, ze staan er gewoon wat die oprocht. En zeggen we Ljout dus eigenlijk in die en hoe is het, maar ik wil weten hoe dat voor een historicus is. Dat je daar dat is herinneren. Hij is die term historische sensatie, maar dat wie wat is sensatie. Ik weet wel hoe het voor het eerst dat Axelkooi liet, wat het stadhuis, nou dat weten we nou al, dat zit Gouverneursplein, Hofplein daar. Maar dat zie je toe aan de Nijstad en we gaan nooit weten dat zo'n gebouw weer, zo'n prooster gebouw weer dat eigenlijk. En maar, dat zegt toen niet en dat het recht op zegt. Zie je het. Ja, en dit liet je hem dus ook zien. Is dat het allerbelangrijkste? Dat mensen dit zien kennen? Op uw tentoonstelling, er zit die kaart van Sems en het hele verhaal van Sems eromheen. Die zit centraal. Het is al een keer dingen voor in Greens, is het al een keer dingen. Maar ik denk dat als het nou dingen is, zat Axelkooi dat nou invult had. En kreeg een prachtig beeld van die stad Ljout in de 17e eeuw. Ik te zien in Friesland ook, wat ik trouwens even zei, ik sneun en snijn. En dan moet je maar even op ziekje. Maar sneun dan denk ik op Nederland 2 en snijnbuis op televisie. Een mooie documentaire daarover maken. Had je nou voor de buis zitten en je denkt, nou hier word ik warm van, ik wil graag dat zien, ik wil die bomen en ik wil me echt doeken in die skiernis. Wat kun je dan van? Jou als één tip van die? Nou, wat heel aardig is, en dat begint morgen, alle squalband van Ljout, in de eerste instantie, en misschien een aantal alle squalband uit Friesland, heegste klassen, maar we beginnen eerst met die 2000 band uit de heegste klassen in Ljout. De gemeente Ljout, dus ik uit de oren plakken om Ljout heen. Die gaan naast meisje en dochter Ljout. Ze worden alle uitnodigen. En ze gaan het Fries Museum. Met die tentoonstelling is hoe de quote 500 van Ljout. Dus de belangrijkste, en van Friesland. Dus de belangrijkste mensen uit de Gouden Eeuw. Dan gaan ze naar het Tresor. Dat is die prachtige tentoonstelling over het Flora Legium. Dat is een mooie plantenatlas. Van de geest. En dan komen ze bij u en dan maak je dus een kuier door de stad. Onder leiding van een gids. En dat dan gewoon al die band, 2000 band? Ja, maar dat doen we in groepen natuurlijk. Okay. Dat doen we in groepen. Ja. Mooi. Geert, tien dank voor die uitles. En laat de mensen er maar van genieten. Een maand lang. Ze moeten alle keer komen naar de Gouden Eeuw van Friesland en van Ljout. Mooi. Ja. Het is de mannen van het Frieske boek. En het is nou officieel jest. Bient zie ik daarom deze week alle dagen een dichter of dichteres op. En sjoggen wat ze waarom zeggen als wij het woord jest in het eer fluisteren. Joet binnen bij Elske Kampen. Zat dichtles hoorn van Tjebbe Hettinga en Abe de Vries. Kwam in 2010 met haar debuutbondel van Glazed Brekken. En woonde ine naar de orenprijs met haar werk. Elske, wat zei sto als ik zus jest? Maar liever als te nemen, graaf ik. Krijg een scheppen en boog mij verroer en graaf.
En iepen ticht is wielst het wikselje van tij een nundrend gedien. Binnen mijn knibbels wierd van het heegspringend wetter en moon, mijn boksen, mijn bedroegen skom het wit bewijs dat ik je werkelijk wie. Elske had dus een protte bij de zee, maar waarom? Mijn heid is een pad van zijn leven zeeman geweest. Dat wie vier van mijn tijd, dat wie een oorlog. Maar hij wie bij de koopvaardij. Het wie altijd wel wat een item op een of andere manier in uw huishouding. De namen van de skippen en de steden waar hij west wie. En liever als te nemen, meidje ik. Bouw van lege blikken, tinten, stokken, plastic en oranje touw, een wiemachine. Dit flustert en fluitert als fjeren en bekleid met zilvergries van muw en groene glas van miggen, mij nog dichter als het sjen bij de kleur van brekkers brengt en het keren van de wegen. Wat de inspiratie joeg van dit gedicht is dat je als meisje tjenoe die zee stenen en eigenlijk kan je als meis net precies begrijpen hoe groot het bestaan is, hoe groot dat de zee is. En als meisje denk je dan van, laat ik maar wat dwaan, laat ik maar graven, laat ik maar draven. Ze had ik bezocht om het onvermogen van de meisje eigenlijk om de volslijne zee te begrijpen, om die in dit gedicht vorm te gaan. En liever als te nemen, draaf ik. Wacht je net een salvo aan, maar zet uiteen en onder mijn voeten vieret het stroom. En oer het brune wier spring ik. Hoe scherpe messen en hoe weke dieren en tussen mijn tjennen kreeg ik het kalk van schelpen. Want ik hiem stilhoud en net meer wit van hokkerkant ik komen woe. Ik ben nu met mijn vierde bundel aan de gang en ik merk dat er heel iets meer een beeld in mijn werk komt. Maar ik werk nu zo dat ik eerst zelf een beeldmeidje aan de hand van een collagetechniek en dat ik aan de hand heb van dus, mijn poëzie schreeuw. Dus het wordt echt één op één beeld en van daaruit maak ik mijn gedichten. En ik beziek op die manier ook wat in een oorstik van mijn eigen beelden te laten te komen. Dus een beetje soms wat onbewust haast bij de inhoud van een gedicht te laten te komen. Dus, Meer weer door Elske Kampen, surf naar elskekampen.nl. En morgen ben we bij Orne Veddema. Wat vindt hij eigenlijk van het gedicht van Elske? Een heel monumentaal vers in een noodtijd, oer de doertijd, dus heel sterk... mooi farmioene jeugdherinneringen. Morgen reageert Orne Veddema ook op het woord jest. Spinazie, een pankoekje. Nou ja. Ik in de tweede weken van Bient schouwen je mensen aan die dus meenemen in haar een specifieke werkgebied. En Joet is dat Martin Knossen. Wij hebben gewoon zo'n mooi werk, want wij zijn altijd bezig met het realiseren van plannen. Het meesten bij belutsen binnen die het met hart en ziel gaan voor het initiatief. Wij zitten eigenlijk als het ware in het midden en wij houden allerlei projecten en panden in de lucht. We zijn op allerlei plekken actief. Mooi dwarpen om te zien wat voor ontwikkelingen daar mogelijk binnen, hoe we met hun verschenningen omgaan kennen. Maar groepen ondernemers om te zien hoe ze beter gearwerkje kennen. Al die gebouwen, ja. We zijn echt een projectorganisatie, dus wij zitten vaak midden in die processen tussen ondernemers, dwarpen en oerhiet in. Dit is een voorbeeld van herbestemmen van monumentale gebouwen. Wij doen dit voor de functie die er ontstiert. Wij zijn net per se een partij die monumenten restaureert als monumentenclub. Wij doen dat alleen nog als er een functie in komt waarvan we zeggen als je nou, die is de moeite waard, die moet erin. En dat de kracht van zo'n pand als monument, dat maakt het volle sterker dan nijbouw vaak kent. Dus in die zin is het hergebruiken van dit soort gebouwen fantastisch. Ja, Martin Knossen. Dan komt hij hier alle weekenden, of één keer in de 2 weken, komt hij delen om verhalen te vertellen die het dwarpen en bedrijven, vooral het dwarpsleven gaan. Dit keer over industrieel erfgoed.
Ik moest er even over nadenken, maar ik denk, ja, inderdaad, wij hebben er echt een peer. Ik ben niet dan in Fransje, als de voorbij is, denk schande, waarom gebeurt je niks mee? Ja. Het is dan weer een art fabriek of zo die het net saneerd worden kan, omdat er al je versmarging onder de groen zit. Is dat een grote frustratie van Jim of van daar als directeur? Ja, frustratie, weet ik net. Het is in ieder geval een prachtige kans, dat we nog zo'n soort meer maar dwang kennen. Oké, kans. Dus, ja, let het over alsjeblieft. Ja. Ja, in die zin denk ik van, nou, het binnen zulke mooie gebouwen. Ze hebben zo'n waardevolle historie. Er zit een soort romte in. Laten we goed nadenken hoe we dat broeken kennen en hoe we daar weer gewoon een nieuwe toekomst in creëren kennen. Ja, dat is wat dus druilt. Ja, want er is een inventarisatie maken. Ja. Want mensen waren vragen van, nou, heb je hem nog zo'n rotte keers, belu's, kreuwu's en dan maak je daar een leesje van. Wat is daar uitsprong voor jou? Nou, we hebben dat eigenlijk in het kader van het feit dat we het wichtig vinden dat er iets met dat thema gebeurt. En we willen het graag agenderen. Dat is ik de reden waarom ik dit Youth Geliek als eerste onderwerp graag mooi nam. Omdat dit zo'n belangrijk thema is. En we binnen samen met de stichting... maar voor waar is het een belangrijk thema? In het algemeen voor het platteland, voor dus alle ger. Voor heel Noord-Nederland. Ja, maar ik heb er les van. Maar een heel veel mensen hebben er ook geen les van. Dat ze toch een week fietsen en als je een gebouw ziet. Ik denk dat als er vlakbij zo'n pand wenst en er is al jarenlang niks meer mooi gebeurd, dan heeft er wel les van. Want er was graag in een mooie omgeving wenen. Dat is zelfs een belangrijke reden waarom we hier in het Noorden wenen nationaal. Het is hier prachtig wenen. En zulke gebouwen, ja, dat is gewoon zonde. Ja. Dus daar ken heel vaak iets mooi. En een heel soort mensen die rekken dat. Hè. Mensen hebben er werkt vroeger. En die zorgen nou dat pand werd hun huid of werd zij zelf werken hebben, dat vertut is het. En ja. Wat rekenen ze dan? Het verdwijnen van of zo? Ja, mensen hebben in het algemeen een soort les van het feit dat dingen verdwijnen. Hè? Ja. Dat zeggen we in de dorpen natuurlijk als groot probleem. Verzenningen verdwijnen. Mensen vieren dat altijd eigenlijk als het verlies van iets. Nou ja, van die ene kant denk ik bij een heel soort van dat soort vraagstukken van, nou ja, het is gewoon een oorentiert, hè. Zaken we op een oren manier regelen als verhinnen. Maar voor sommige zaken moeten we wel heel erg inspannen om ze juist vast te houden. Ja, nou die inventarisatie is die 400 oude gebouwen. Ja. Waarvan de 50 leegsteen. Dat vond ik net een soort trouwens, maar 50 leegsteen. En daar is de trein uitkeers. Wat voor bedrijf is dit? Of voor gebouw is dit? Kun je dit zeggen? Dit is, als ik het zo goed zeg, in Aardegeer. Dat is een oud melkfabriek. Nou, dus die het al heel lang leeg. Ja, dus heel duidelijk te zien. Ja, dus deze hebben wij in het kader van het inventarisatieonderzoek heb ik nou een jouw project nationaal van, nou ja, maar wat ken je er dan mooi? Ja. Dit is een van die gebouwen waar we nationaal te hebben. Dit is wat oors. En volgens mij is dit in Drachten? Ja, dit is het sluisgebouw in Drachten. Nou, dus ik zo'n gebouw werd eigenlijk al jarenlang iets mooi gebeuren met. En we hebben vanuit. En dit is in Stiens. Dit is een oud, dit zit op het NS-terrein. Dat is een oud rangeergebouw. Van het Dokkenmurlokaaltje? Ja, dat kwam daar vroeger al deel. Ja, dat klopt, ja. Dus van al dit soort, dit binnen 3 voorbeelden. We hebben in het kader van dit onderzoek ik nog in Hazen gebouw mooi nam. Dit zijn gewoon voorbeelden van hoe het zaken erbij staan. En als je zo'n ogenblik joggen, dan herken je het wel. Maar is dit, als dat nou in je pakt, laten we zeggen, nou die eerste, de melkfabriek. Ja. Wat kun je daar nog mee doen? Nou, dat luidt er om te beginnen op best een heel mooi plak. Hè. De provincie Friesland is heel druk dwanden om wetensport omheen te krijgen, om de bestedingen omheen.
Dus ik zie je naar de goede kanalen dan om dat onder de aandacht te brengen. Nou, daar ik dit onderzoek eigenlijk voor. Hè. Wij willen het graag weten hoe groot is nou het probleem. Nou, er binnen 400 binnen onderdroeg en we weten dat het er meer binnen. We hebben nog lang net van iedereen de reactieshand. 50 stenen leeg, dat klopt. Maar van 32% uit die hele list is het niet eens duidelijk wat er precies gebeurt. Dus er stiert misschien wel volle meer leeg dan wij denken. En wij hopen dat als mensen hier ik meer bewust van worden. Misschien wel naar Joen, dat ze zich melden bij u of bij het steunpunt Monumentenzorg en dan of bij de Stichting melden, Erfgoed. En dan doe je hem er niks mee en dan? Nou, wij kennen daar vaak wel iets mee. Hè. Wij kennen daar mooi onderslag. Wij weten de paard naar de oerhiet te vinden. Wij weten het paard naar de eigenaar te vinden. En toch juist er mooi aandacht mooi onderslag te wezen. Merkt iedereen, de gemeente, het dorp, de eigenaar van... hey, dit is misschien wel een keer een goed moment om je wat mee te doen. Er staat morgen weer een subsidieregeling. 1 oktober gaat er iepen. Dat kennen ze bij het RCE. Dat is de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed. Kennen er een subsidie onvregen worden om herbestemmingsonderzoeken te doen en om gebouwen wind- en waterdicht te maken. Dat bedoelen ze wat beter. De provincie heeft een paar miljoen in kas, juist voor dit soort doelen. Er is monumentenheeld in het algemeen, dus de ken meer dan wat mensen vaak denken. Okay. Zullen we even een voorbeeld, chef, van wat al slag is? Want ik denk dat dat voor de mensen thuis wel heel aardig is. Nooit gedacht. Retreatfabriek, Drielst, Zeger Zuid. Klopt. En dat is krijg je zo'n show voor en na. Dit is Ja, dat binnen Wenningen die te voorstellen. Dit is? En dit is Heerenveen. Dit is een voormalige leerlooierij onder Gedempte Molenwijk. In dit geval hebben wij beide panden ongekocht. Wij doen dat Stichting DBF. Dwarp en Bedrijf? Hinderwiet, Dwarp en Bedrijf Friesland, dat klopt. Ik ben de directeur van en wij doen een heel soort... Ik echt om het zelf herbestemmen. Dus wij binnen vaak belutsen bij processen om te komen tot een nieuwe invulling. We zien ik altijd naar een partij die dat aan dwang kent. Maar als wij echt vinden dat de functie die ten of betocht is, dat die de moeite waard is, dat die trok in moet. En het slag het alleen nog dat wij het keepje zoen en dat wij de ontwikkelaar willen zoen. En we kennen vaak maar de oerhiet te geren die subsidies verdienen. Nou, dan doen wij dat zelf ik wel. Dus deze gebouwen hebben wij allebei te ontwikkelen. En wat jouwt het Martin Knossen? Had hij dan door Driels fietst of rint en hij zit dat daar weer mensen wennen? Ik vind het fantastisch. Ik ben er heel trots op dat wij... Hoe gaat het nog dieper? Gaat het nog dieper? Ik vind dat echt gewoon heel mooi dat bijvoorbeeld in Drielst het nou de grootste huurder, die het vorig jaar van u kocht. Die kende er Bluwe. Die het dat nou in plaats van dat er teruggroeide naar een nijpand ergens op een bedrijventerrein, het er dat pand van u zoenam. En daar kennen nog jeden fruit. En daar werken mensen uit de stad. Ja, ik vind dat heel mooi dat we dat behouden kennen nationaal en dat wij daar een rol in spelen. Maar ja, daar ben ik heel trots op. Nog even, nog een actueel punt. Blokje Sporten voor een euro-keepje zou het Friese koers zijn. De PVV, of nee, het is de afsplitsing van de PVV, maar in de steden. Wat zou Stefan? Is dat een goed idee? Dat is een geweldig pand. Daar moet een oplossing voor komen. Voor €1 is het nog 14 duur. Maar er eigenlijk nog een bruidschat bij krijgen? Ik zou zeggen, besjoeg nou eens wat er precies inkomen moet. Besjoeg wat dat kost. Besjoeg nou wat die exploitatie dan zelf daarvan dragen kan. Hè, on huur of on kapitaalslast. En sjoeg dan wat de onrendabele top is. Hoeveel yield komen we eigenlijk te kwad om dat te doen? Ja, wat denk je zelf? Ik denk dat de investering 410 miljoen giet en dat het Riek er nog een flinke bijdrage in leveren met dat ze het oerdragen willen. En kist het net gewoon beter slopen en een energiezuinige gebouwdeel zetten, maar prachtige oefenruimte, studio's, een café? Nee. Herbestemmen, maar diezelfde functies liep het me een geweldig idee. Dit is zo'n geweldig karakteristiek gebouw. Dat kunnen we net slopen. Onmogelijk. Mooi. Nou, bedankt in ieder geval voor nou. Wat ben de onderwerpen voor een andere keer? Want er speelt een soort op het dorpsleven. Ja, wij komen zo'n soort in. Ik doe dat nou nog net te zeggen wat de volgende keer weer met. Okay. Wat ik graag heb nog nooit denken. Ja, maar... Want je hebt toch echt cafés, hè? Dus is het in een caféhandel. Ja, nou, dat heb het hoor een keer best door, hè? Nou, we zitten wel. Martin, bedankt. Oké. Ja, dit wie bient van Joert. Morgen ben we de verzels weer. En dan maar misschien wel 2 nieuwe Friese topmodellen. Nou, zeg dat morgen dan. Nog voor verder.